niet eenvoudig om restwarmte van de steen- en dakpannenfabrieken in Deest te gebruiken om woningen in de wijk Wilgeland in Deest te verwarmen. Dat antwoordt het college van BMW van Druten op raadsvragen vanuit de partij Sociaal Maas en Waal. De gemeente heeft hierover overleg gevoerd met woningcorporatie Woonwaarts en de steen- en dakpannenfabrieken Vogelenzang en Wienerberger. In de routekaart Energie-neutraal Druten uit oktober 2018 was aangekondigd dat er een onderzoek zou komen naar de mogelijkheden om restwarmte te gebruiken. Inmiddels heeft de gemeente Druten installatietechnisch adviesbureau Nefision in de arm genomen om mogelijke oplossing voor de warmtetransitie in beeld te brengen. Nefision gaat onderzoek plegen bij Vogelenzang en Wienerberger en gaat ook nader in overleg met Woonwaarts. Volgens de gemeente zijn de uitkomsten van het onderzoek nog niet bekend.